gewoon te klappen. Welkom bij de Scootje Podcast. Oh, wat een klapper. De Scootje Podcast. Wielster Jon Haden had er bij me komen. Dat klinkt vreemd en dat is het ook, maar het is alweer het gevolg van het enorme succes van Arune Simmer. Mijn naam is Arjen de Boer en naast mij zitten Geertje de Vries en de skipper van het Jouster Scootje, Rinus de Jong. Welkom beiden. Speciaal welkom natuurlijk voor Rinus, toch de nummer 3 van het Arune SKS-kampioenschap. We zijn ontzettend blij dat het de beste, Rinus. Maar Geertje, het wie wel een heel oogheden om Rinus hier op tafel te krijgen, hè? Ja, het weer verschrikkelijk. Want Rinus, nou ja, die vaart. Dus Ja. die is de week is die net in Friesland. Dus ja, wij moesten echt... we hebben aardig wat oude hebt, We Rinus. hebben een keer even Ja, verzet. hè? ja. We hebben Ja. voor- En we dan echt komt een- Rinus gewoon maar van... Oh ja, vanmiddag ken ik wel. Ja, Ja, Hallo. Wat Ja, nee, met de camera's komen en dan met de audio meestal erbij en een regisseur. Het is een podcast, die camera kan wel tussenbloeien. Dat is helemaal gelijk. Ja, dan heb ik je in beeld, hè, Rinus. Ja. Maar Rinus, we kunnen toch ook zeggen, we hebben het in deze podcast heel vaak, in deze, wat zeggen, zeer succesvolle podcast, heel vaak hoe die horen. Want ja, daar is het Oude Kampioenschap echt kleur, jongen, hè? Ja, dat Dat blijft het allemaal zeggen. Is dat zelf weg? Nou, nee, dat ben je zelf net zo bewust natuurlijk. En je, nou, wij van het maar ik een peker. Je bent aan het wedstrijd zielen en dan word je naar voren zielen en dan... Want ik denk dat daar een beetje op doel. Ja, nou ja, eigenlijk doe ik van alle dagen wie er wel wat. Ja, nou ja, dat is ik zo. En ja, zeker hebben we het wel mooi kleur, jongen. Want wij hebben hartstikke mooie wedstrijd in ziel natuurlijk. Hè, we hebben peker gewonnen. Maar ik van achter naar voren. En dat is eigenlijk het mooiste, hè, voor het zielen. Zeker. Dus ja, dan doe je acties en dan ene keer lukt dat wat beter door. je ging een heel hut. Ja, dat ging een week. Ja. Ja. Ik heb er een stelling hoe, jongens. Want vaak hebben we dan een stelling en dan kunnen we de letter weer uit praten. Maar de eerste stelling die is daar voor jou, Rinus. Ik vind het echt heerlijk om in het middelpunt van de belangstelling te staan. Nou, ja of nee? Wat een mooie vraag. Nee, totaal nee. Nee? En toch weer is wat bij elke protestsituatie belutsen. Ja, dat vond je hem. Hoe is jouw stoot hoor? Nou, wat krijg ik zo? Dat is, tuurlijk, het lijkt van nou zo'n scherm natuurlijk. Als je dat op televisie verslaan met en je ziet die acties die je doet, dan lijkt het op beeld heel anders dan dat het in werkelijkheid is. Hè, en dat weet heel gek als je nou eens die het zelf ook bij het zielt. Als je op een bepaald moment stuurt op een scherm, dan draait het zo laat mogelijk. Dus dan lijkt het dat natuurlijk, of is dat een gevaarlijke situatie. Ja, nou ja, Geertje die vaak commentaar bij de wedstrijden. Dus Geertje ziet het vaak mis eigenlijk. Ja, eigenlijk wel. Ja, die moet maar eens een keer een wedstrijd mooi, dan krijgt het Jen. Dat doe ik graag, ja. Rinus. Dat doe ik graag. Maar dat betekent gewoon heel erg op beeld. En in werkelijkheid ken dat zat. Ja, toen hebben we wat reisje de hand werd het net koeien. En dat we elkaar op haar en staren. Maar ja, dat gebeurt iedereen wel eens. Ja, het maakt de wedstrijd wel echt spannend. Ja, het is wel leuk dat er dat soort dingen gebeuren. Ik snap dat het voor de skippers net leuk is. Nee. Maar voor u als commentatoren wel, want die hebben wat te vertellen. Ja, en dat is ook hartstikke leuk. Ja. Tuurlijk, ik hartstikke En leuk. voor het publiek is het dus ik leuk. Ja, zeker. Hè, want en dat moet je me verslaan. Ik vind Ja. alleen dat je me die bijnamen en dan speelt er al net bij Maar te dat verzeten. weet ik net, hè? Nee, daar hebben we het over gehoord, dat Nee. wil ik net met van. Nee, dat wil ik net met van. ik bedoel, je let iedereen in zijn waarde, zoals het er is. Ja. Hè? En dat, wat net alleen naar mij, ik nou horen daar, dat is die kopjes uit de podcast in, op een app op een gegeven moment, dat het zwak kan bieden of wat dingen erin. Wat? Dat ze een protest net erop zetten. Oh, ja. En dan ziet er dan maar zo'n rare tekst Ja. en stiet dat erin. Ik Ja, vind ja. dat moet je met waan. Dat hoeft helemaal niet. Oké, Dat nou, iedereen, die neem ik mooi. Die neem ja. ik mooi. Maar hier is dit seizoen, of het Oude Kampioenschap, voor het eerst die adviseur Beint Kramer naast die zitten. En Geertje, we kunnen het wel zeggen, Beint Kramer, dat is een van de allerbeste scootjeskippers van heel Nederland. Ja. Van de wereld Hoe misschien wist wel. u dat? Ja. Nee, Bind is die ademt zielen. Bind is een hele goede zieler. Net alleen nog scootjeszieler, ik in de 16 kwadraat, nevens mij zielt er heel goed. Hij had ik eens een keer skipper geweest, hè? Op het juiste scootje. Oh ja? Klopt. Ja, in 2002 doen we Peter Sieper daar skipper van het juiste scootje. Ja. En die kon het machine werk net meer combineren. En hij hier ik wat problemen met de SKS nevens mij. Toen is hij eruit gestapt. Dat wist ik alles, hè? En toen is Bind, die is Maar er. klopt dat net helemaal was toen zo. Oh, dat wist ik net alles. Wat? Peter Wieder wel gewoon. Ja, nou, hij zielde net, want Bind die skipperen Peter in doet. hernia. Oh, wie? Echt weer? Ja, echt weer. Oh, want in de kranten staat wat door. Maar dan, Maar ik daar leeuw komen daar. wazen op. De kranten het net altijd Nee, verdiend. ik leeuw daar, Rinus. Maar in elk geval, doe het Bind die het skipperen. Ja, die heeft sturen, En ja. doe bij ze, ik treden we het nevens mij.
Nu willen ze in elk geval, ik zie ze vooraan. Ja, klopt. Ja. Oh, Dus ik ben Bind is gewoon echt een hele goeie. Hij komt net uit een skipperslaag. Maar, want er was weer een lang vregen toch een scootje. Ja, maar hoe is dat bevallen met Bind Kramer? Want Fantastisch. Ja, hè? Ja. En hij is van de duur van net benauwd, hè? Nee, maar ik wil weer wol. Ik vind het bij hem een situatie hadden wie ik drastischer als Bind. Was dat die zin nog één keer herhalen, Rinus? Dan wie ik wel een beetje drastischer als Bind. Ja, want Bind staat wel bekend als iemand die het wel risico nemen wil. Jawel, maar Bind is ook een van de regels. En, Ja. en als de maakt alles van, zolang het maar binnen de regels is. Oh. Dat is er heel erg van. Ja. Ja. Maar Ja, dat is het een- liep op Varholm wel een woeste combinatie, Rinus en Bind. Ja, weet je, ik ken Bind ook al jaren. En die, toen ik op lang valkenist was, toen op een gegeven moment houdt hij op. Toen had Dirk Jan van mij van die oude. Ja. Dirk en Reinga. Ja, en toen heb ik zo'n zin van mij kwam Jaap toen op lang war van Vrije Bind, jong. Dan wist dat nu adviseur is. Ja. Maar, Maar- Maar Bind is op wal een hele noffelijke, restige, nu moet ik even. gezellige man. Maar dan is het een altijd- oren ondervinding? Nou, als er één keer in een zeilboot zit, een scootje of een oren zeilboot, hij is heel gedreven. Ja, maar Heel toch ik heel bedreven. rustig. Ja, maar hij wil winnen. Tuurlijk, ja, maar dat wil wel hè. Ja, maar dan ben je toch rustiger, volgens mij. Ja, nou, dat weet ik eigenlijk net. Nee, de combinatie Bind en mij, dat werkte fantastisch. Ja, Dat, die dat is combinatie weer heel goed. Maar dat is dan ook kiezen, Mast, hè, Rinus? Op safe spelen of risico nemen? Wat doet hij in het casino? Wat ik in het casino doe, ja, daar ben ik wel in. Dat ik daar 100 euro win, dan geeft meestal die 100 euro ik weer op. Dus risico. Ja, risico. maar ik ben shit, het is het veroordeelt allemaal. Hè. Je bent begonnen natuurlijk in 2018. Maar nou ja, een scootje, dat moest eigenlijk weer een beetje op naar uitremd worden, zeg maar, op naar opgestuurd worden. En dan doe je net mooi. Dus dan zie je, of net mooi, maar net mooi om het kampioenschap. Nou, zoals hier, ben je z'n vieren, heel bliksem, we zitten maar in de top. En dan moet je zelf ook even niet schakelen van, hé, dan moet ik volle minder risico's nemen, want in je protest en in hele kampioenschap is naar de kloten. Dus Ja. ja, risico's moet je minder nemen nou. En dat is, als je achterin zielen, is een risico nemen makkelijker dan voorin. Ja, nou, nu krijgt het nummer 1, die krijgt een zilveren scootje. Wat krijgt het nummer 3? Ik heb een klok kregen van de burgemeester van Frieske Maarten. Oh, een klok. Dat is ook mooi. Heel mooie klok. Die heb ik nog een huldiging Wij van, gaan hè? huldiging Ik nog wat je treden worden, dan krijg je een Die zag huldiging. gezellig, ja. Ja, hè? Ja, wie prachtig. Oh, je hebt dat er net zo volle meesten weer. Nou, dat voelde je reuze mooi. Oké. Ja, dat, Hey jongens, we moeten toch, het lijkt wat gevoelig, maar we moeten het er toch even over hebben. Een onderwerp, de tuut bij de lotting van bij Grauw. Daar is de zielkenning in, tuut op een moeilijum. Daar heeft ik die excuses voor onbeen. Nou ja, dan liep het in eerste instantie dat het daarbij bloot. Maar voor jou week nooit kampioenschap zit het al ja toch in de krant. Dan wordt het toch grut. Hoe sjost u daar nou op waarom? ja, maar een heleboel mengde gevoelens. Zie ik erop waarom. Dat laten we voorop stellen dat nou, dit hier natuurlijk net gebeuren met een derde. En dat wie een samenloop op het podium, wat in eerste instantie mij helemaal onbewust wie. En hij dan het filmpje waarom je denkt, ja oké, ja, dat hier net zo moeten. Dat heb ik zo in. Ik heb maar dat filmpje contact gehad met de zielkoningin en dat wie eigenlijk kleer. En dan komt dat inderdaad, wat zei 4 weken later, op oorlogpagina groot in kranten. Werd allerhande belangrijke mensen bijhalen wie. En dan denk je van ja, wat van mij beter ik beloren dingen dan moeten schroeven. Ja, toch is het wel een officiële waskoging kregen van de SKS. Ja, Wat hoort dat eigenlijk in? ja, een soort gele kaart denk ik. Een gele kaart. Ja. Dus nog een keer, dan is het reed. Dat denk ik al, ja. En dan weer kost. Maar Die- dus zoals dat denk ik, dat wist net. Dat hebben ze er net bij zijn. Ja, nee, er is een hele soort te praten en hoe dingen en hoe zijn en intern ik en dat leed ik intern. Daar gaan we hier net op praten. Het eten denk ik een waarschuwing nou is alle her. Ja, En alle niet alleen nog de skippers. skippers, maar gewoon iedereen van jongens denken dan bij hem door. Ik naar de journalisten. Ik naar Geertje. Ja, nou ja. Ja, Ja, daar Geertje. ken ik wel van, ja. Die ken Maar ik het wel is- van. het is- het is- Nee, Jelke. En dat ook. Ja. We leven in een tijd dat alles wordt filmd en dient en iedereen die het overal een mening hoort. Dus ja, je bent er gewoon voorzichtig wijze in zulke dingen omdat
te uiten. Ja. Je kan er maar een camera erbij en alles. Net meer helemaal jezelf wezen. Maar ga je toch ook nog twijfelen om zelf op te stappen? Want ik kan me intinken, dit het wel wat maar die dienen. Dat heeft zeker wat me bedienen. En ik heb er net echt een tocht om op te stappen. Ik mede omdat eigenlijk wel iedereen wel achter het hele verhaal stiert. Hoe wij erover denken. Hè? Doe alsjeblieft al even normaal. Nee, ik wil daar ook net verstappen. Nee. En op jou is het nog al je achter. Ja, alle keer, ja. Goed zo. Nou, gelukkig gaan we dit onderwerp behandelen. Dan is het weer tijd voor onze vastzitter. Ja, net mijn vastzitter, net die vastzitter, maar die vastzitter. Uze vast. Ja, precies. Want om deze podcast te voorzien van de Nederige Jipgong bellen we eventjes mooi René Nagelhout in de rubriek Hey René. En dus zei ik, hey René. Ja, goeie. Goeie. Hey, goeie. Is er nog nice? Ja, weer zeker. Altijd nice. Leuk trouwens, ik kom Rinus even met de RNBM. Mooi dat er op die manier ik even de ronde krijg om mijn dingen te vertellen. Dat is prima. Goed zo. Hey, Verlien hier heb ik een oproep dienen bij de Lotting in Grauw, onder de bestuurders van Friesland. En dat gaan dan hoe de problemen die wij ervaren, hè, met de vergunningverlening. En dat is oppakt door de bestuurders van Friesland. En de binnenvertegenwoordigers van een gemeente, provincie en evenementenorganisaties aan de slag gingen in een soort van taskforce. En nou ben we eigenlijk zo vier dat er in Kwarten bekend wordt dat er een evenementencollectief Friesland opgericht wordt. Maar als doel dus om een uniform aanpak te krijgen door alle gemeentes. En dan met name dus voor evenementen door meerdere gemeentes. Dus het Noorden en Stenen echt dezelfde kant uit. Ik ben daarbij belutsen en ik vind het nieuwsgierig. En ik denk dat is ook krek wat om te vertellen. En in Kwarten volgt er meer informatie over. Nou, hartstikke mooi. En had je nog meer nice? Nou, zal ik het weer even bewaren voor de vorige keer dan? Ja, doen we dat. Dankjewel René. Inwaarder, oké. Ja, toch een stukje Jipgong in deze Ja. podcast. Ja, bliksem. Ja, toch? Ja, dat is wel goed nice. Ja, dat is goed nice. Ja. Ik denk dat het voor de hele soort commissies en vooral wedstrijdcommissies een stuk makkelijker van wordt om Ja. dingen te organiseren. Precies, Ja. precies. Dan gaan we even naar Geertje, want Geertje heeft weer een belrondje maken. Ja, wat zijn de laatste roddels binnen de SKS? De laatste roddels. Nou, de Naaie Zielformule. Ja, Dat speelt het nog. Er zijn wel wat problemen, want de binnenscooters die binnen het er net mee eens. En dan wordt een vergadering weer uitgesteld. op het laatste moment. Op het allerlaatste moment. Dus het is nou de bedoeling dat de 12 december oerstemd wordt. Oer de nieuwe Zielformule. 12 december. Dat zei Dien Mol binnen de SKS. Ja, Mimol, site 12 december. 12 december. Wist je dat al? Ja, kijk. Oh ja. Dezelfde Mol. Denk het al, Ik ja. denk het al, ja. Ben je nog voor de zaken? Nou, ik heb hier dat het jouwste scootje €50.000 kreeg net. Van de stichting Westermark. Ja, klopt. Ja, hè? Zeg je zelfs. 16.000 euro. Nou, dan kan je hem mooi naar je tuig Ja, verkijken. ja, Zie je hem dat ik van? ja. Kijk eens. Ja, dat, Maar wacht eens dan ik op die nieuwe ja, Zielformule. zeker. Ja. Ja. Nou ja. Maar is dat dan nog op tijd? We hebben gelukkig de zeilmaker al inschakelen en reserveerd eigenlijk. Ja. Qua doek en tiert. Ja. Alleen dat we met mijn weten hoe dat het mooi en hoe Ja. het hebben we al. Ja, Ja, dat, ja. dit Er is is- trouwens, ja, is er dus nog meer dat- trouwens? Ja, dat weer denk ik, hè? Dat weet. Hartstikke mooi. Dan heb ik nog een sjoggersvraag. Die is binnenkwam van J. Visser uit Snits. En die zei het van, wanneer krijg ik eens een keer een uitnodiging voor deze podcast? Want ik steen krijg dus Rinus en krijg in de skienwerpers. Nou ja, misschien kunnen we Jappie naar volgende maand Lijkt uitnodigen. het me een heel goed plan. Ja, toch? Ja. Hey Rinus, zo'n 2018 bist je skipper van de Oerl Thuis. Het jouwste scootje als opvolger dus. We zijn niet gekend al van Dirk-Jan Rijnga. Ja. Geertje, koersto Rinus eigenlijk al? Nee, ik Nee? hoor Rinus net. Wie En voor ik jou wist- totaal onbekend. Ja, wie voor mij een onbekende. Hij ziet wel in de scootjeverhaal. Toen wist wel bemanningslid. Ja. Maar ik wist ik net dat je ooit een scootje laag komt. Nee, dat was een hele soort mee. Nee. Nee. Hoe zit maar dat dan? is zelf uitzacht, hè? Ja. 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 Nou, vertel. Mijn oerpaken die had de kast verdiend op een scootje. Oké. Ik kwam mijn scootje zelfs in Sydney. Ja. En dan had de man mij in Sydney op elkaar. Daar kwam dat scootje vroeger verder door. Zeg maar. En waar heeft het dan leerd? Want ik heb begrepen dat het leerd heeft bij die omke, Jeen Zwagen. Nee, omke, een trouwd omke, ja. Ja. Daar ben Dat is ik ook een omke, toch? Ja, dat is wat makkelijk lid aan de omke. Ja, Korkant. ik heb de eerste jaren van mij zo hier het mijn holle maar Jeen zield op Jennewaard. Ja, en dan bist pijler? Wat bist? Ja, eerst in de roef. Daar, Ranjaman. Ja, toen nog een koude thee zelfs. Oh ja. Ja, ik heb wat dat betreft wel een hele mooie tier aan. Dat was een hele mooi trajectje rennen. Nou, wij hebben het ongeschild, maar ik had wel zo'n taand.
in die tijd nog. Dus best wel bijzonder. Er ben net volle meer die dat als is. Nee. Nee. En vierde dan, want wanneer komt dan het verlangen om te zeggen... ja, ik zou wel heel graag eens een keer skipper willen willen? Dat is eigenlijk, groeit in de tijd dat je begint te varen. Hè? Ik ging altijd met je een maar op zijn vrachtschip. En zat kwam ik er bij Jennewaard natuurlijk. Toen ik je een ophouden, toen ben ik toen is Pieter skipper geworden, Pieter Brouwer. Ja. Ja. Daar voer ik al bij als matroos, bij Pieter. Ja, en dan begin je varen te leren. En denk ik, ja, dat is een scootje sturen. En dat vind ik hartstikke mooi. Ja. Nou ja, en dan ging je terug en terug. En dan, toen kwam ik op Langwaard met Ulbe Brandsma. En die had mij eigenlijk zei van, jongen, zie je dat uit? Sorry dat je op die lijst komt van SKS. En, Ja. maar we wisten het wel dat mocht, maar we moesten het wel bewijzen en Ja, antwoorden. ja. Die had er eigenlijk voor zorgen dat ik... En Ulbe Brandsma zit nu op het scootje van Grauw al heel lang, hè? Ik al heel lang. Bemanningslid. Ja. Dus, Is nou die allereerste oerwinning van Rinus nog herinneren? dat weet ik nog. Nou, vertel. Want toen verspruts ik mij. Oh, Wist jee. u dat nog, Rinus? Dat Nee. wie op Ja, een veenhoop. Ja. Doe woensdag en doe wie is verschrikkelijk verskworrende blied en doe best een emotionele man. Dus die is de trainer in eigen. En doe vleegst een toenmalige vrouw, denk ik, om mijn hals. Ja. En dat zeg ik. En je tuten elkaar. En toen zei ik net de oerel thuis, maar Oh ik ja, zei dat de verhaal. oerel tuut. De orreltuut. Op een moelen. Nou, ja. De oerel tuut. Ja, de oerel tuut, ja. Ja, dat is, maar je Ja. hebt het grootste scootje. Je maakt het breedste scootje. Braceskoets, ja. Ja. Hij is het minst lang. Of minst lang. Ja. Ja, maar wat is het voordeel daarvan? Ja, Stabiel. hij was stabiel. Hij kan wel redelijk bijna sjouwen, maar ik ben net echt het allersnelste. Hè, dat is wat altijd was aan. En jou is een snel scootje. Ja, kampioenscootje wat altijd zijn. Kampioenscootje, maar in de formule, je krijgt net van niks en volle zeil op zijn scootje. Dan is het dus langzaam. Ja. En in deze formule krijgen we dat het Trogeert. troggiert. Nou ja, ik denk dat we ongeveer gelijk bloeien. Misschien een hele beetje erbij. Dat is eigenlijk bij alle scootjes die op een verlaatwerf bouwt binnen. Die houden eigenlijk alle keer hetzelfde kant met de zeil erop. Ja. Maar zie je hem nog dingen verhoren? Want hij krijgt jet van Geertje, er is heel genoeg. Nou, je hield nog. €16.000. Zeg je dus, nou ja. Dan Of is het samen op Samen voor jou? je zeil, dan is het er weer op. Ja, Maar zie je hem nog horen dingen verhoren? nee. Nee? Ik hoop dat ik er nog een van hij vakken bij krijg. En dan is het Je op. hem verhoor je nog wat door hemzelf, hè? Want je moet ik naar de sportschool. Ik al. Ja, krijg als Willem. Oh, Ja, wie is dat? Ja. nou, dat heb ik jet van. Ik ben van een bron. Ja, van een bron. Wie een is mol. dat- Wie is er meer bij? Bin de jouwste scootjeclub. Wie is er meer bij? Ja, dat zeg ik net natuurlijk. Wij beschermen je uw bronnen altijd. Maar je hem zelf naar de sportskwallen? Nou, we hebben er al een hand. Vorige week hebben we een vergadering gehad. Ja. Maar het bestuur en de bemanning en de vrouwen erbij, die hebben hartstikke gezellig. Maar er is dus al lek, hè, Rinus? Ja, dat er is al lek. Hier is het laatste wat ik nog net hoe zei. Nee. Dat ben ik net. Maar wij gaan net met de hele ploeg naar de sportschool of zei. Nee. Ik hoor dat wel bij iedereen. Nee, maar je hebt hier hetzelfde als wat jou en ik hier. Soms in de laatste route, dan ben de krachten die ben wat Die op. binnen, ja. En, Zeker dat het hut waait. Klopt, Ja. klopt. En er wordt in die gates nog wel eens 14. Dat is net zo 4 ton onder helikopters bij een zand lopen. Ja, ja, Dus dan moet die gewoon ja, die mat in no time om. Ja. Maar ken je met echt, de noemen ze Ian en Twaar, dus de Brouwers, Jervin en Ljouwert, de zwagers, ken je die echt lastig maatje komend seizoen? Jazeker. Ja? Ja. Want de vorige keer zei je hem van, wij gaan voor het podium. Dit jaar daarvoor eindig je maar sexte. Nou Ja. voor een podium, dat is zeer ambitieus, dat is slagen. Ja. Wat wordt nou de doelstelling dan? Nou ja, de eerste plek je beter. Je hem keer voor het kampioenschap. Ja, tuurlijk. Dat wil ik even mooi. Dat, Ja. Ja. Nou, we hebben natuurlijk de Brouwers, de bekende namen, hè, de Zwaga's en de Vissers. En Maar- dan zou er een de Jong bij Dan komen. maar de Jong erbij, hè? Ja. Ja, dat is zo raar. Ja. Ja. Wat gebeurt er dan, Rinus? Wat gebeurt er met die? Stel dat is kampioen was. Ja, Ik denk dat die de eigen nu de kop schreeuwt. nou, al even. Ja, heel even. Ja. Want dan best emotioneel en om Ja. in zieltermen te blowen een emotioneel wrak. Nee, totaal niet. Nee. Nee, net een vraag. Nee, maar ik ben wel in je. Nee, ik vind het, nou ja. Ja. Want dan krijg ik even een hoor. Je wil graag zelf wezen. Ja. En in alles wil je doen. En als je dan vet na zo'n wedstrijd vol mij alleen zijn microfoon onder die muur krijgt, ja, dan. Ja. Van net de eerste de beste. Van Nou ja, Geertje. Nou, en- net en- meer van mij. Nee, nou Dat van doet mij. het Nou niet, van maar mij, ja. dan moet je vertellen waar je veel en waar je beleefd Ja, hebben. ja. Nou ja, dat is. Ja.
Ja. En vooral op zo'n wedstrijd, het is grauw waar je die winnen. En nou op zo'n manier, dat wordt fantastisch. Dat is grandioos. Ja. Ja, grandioos. En wat ik nog wel even weten wil, Sido, die zoon, die zielt bij hem. Ja. Marit, die zielde Auroen hier bij Drachten. Ja. Dat is die dochter. Ja. En toen heeft ze mij zijn van Simmer van ik wil heel graag dat Marit ik thuis komt. Maar die zielt nog niet hele draagt. Die zielt nog een Ja, hier op. die En wil daarna? graag nog een hier. Nou, ja, dat zien we dan wel. Hebben we toch nog een primeur dus? Ja, en dit is mijn eerste, die vergadering had, dan heb ik vragen van, gaan we alle terug? En iedereen zei ja. En dat is ik voor het eerst in, zolang ik nog ziel. Nou, dat is toch mooi. Ik hier eigenlijk op mezelf ploeg. Maar goed, de hele bemanning van de Jouwer die dit nog. ploeg. En daar ben ik hartstikke trots op. Ja. En Doop Joost Ek. Ik geloof ik, ja. Nou, gelukkig maar, jongens. Nou, gelukkig. Ja. Nou, het zit er alweer op, Ja. jongens. We vonden het super dat er weer is. Nije mannen, dan ben we er dus weer. Maar nije, oh, wat een klapper. Dank voor je komst. Graag ont de volgende keer. Graag ont de volgende klapper. Dag.